Goed, je veert met Martijn. En ja, die stort niet stil. Die kinderen met een klimmen en hij komt verder. Hij komt verder. Nou, ze is het even. Nee, oké, maar want dit is nou kiele. pootje, denk ik. Oei. Dit is, nou, dit, We zitten net helemaal rugvier. Nee, want we moeten net verkeerde gram, hè. Nee, dat is wie. Maar, meer dan maar zal het dus vertellen. Ja. Maar ja, daar heb ik hartstikke wel gelijk, hè. Maar het is een teleurstelling. Dan komt Maureen Westerhof. Dreigen. Zo, die schiet stil, jij klimt ze hem uit. Zo, wat een sprong. Wat gebeurt hier? Dit is net normaal. Laatst, dit is net normaal. Dit is net normaal. Ik denk dat wij weer een kansrecord kunnen bijpakken. Nee, dat zit op 11 jaar. Dat zat nee, die is 7,50 Sigrid Bokma. Oh, ziet het zien? Ja, 7,50 Dit is net normaal. Dit is een heel onje. Die Maureen, die had het nog nooit sprong. Ik heb wel 4 jaar springen, maar dit heb ik. Ik ben helemaal. Ik ben hier helemaal gek. Maureen, ze zit gewoon te goal. Ze denkt, wat gebeurt me hier? Jongen, ik ben het nou, hè? Dit is gewoon net normaal. 4 meter zegt er! Dat is een nice koersrecord! Wow, Maureen, dan springt ze gewoon een nice koersrecord! Ongelooflijk! En ik zei... Daar komt hij al, mijn oor in. Mooie insprong, zeker weten. Mooie in, en hij klimt hem eruit, hij komt verder. Hij gaat verder. En ik nog uit de richting. Jongen, hij gaat gewoon weg via de laatste. Nou, ik zou bijna een microfoon opiepen. Moest je zeggen hoe scheef hij is. Zo, als dit de rug de oer gaat, dan ben we richting 11 meter. Nou, dit is net normaal. Sietse, ik vind hij een waardig kampioen. Jou nog een heel groot applaus. Hij heeft hier fantastisch dingen. Sietse Leffert van Buitenpost. En jongens, dat betekent dat we nou... ik eerst even zien, want je komt een felle aanloop. Must eens even zien. Dit is heel vier. Dit is heel lijn van nog een meter on. En ik weet van Berber dat zij heel fanatiek om trainen is. Maar 8 meter, zo'n 50 scholen voor haar deel. En dat is weer een IPR. Dan mogen ze weer even swissen. En we willen heel graag een applaus.